Eerst even naar de bar. Dit zijn de heren die kijken al heel lang eigenlijk. Ze staan er zo. Even zien wie de Montaners het eerste bandje of net. Wie het eerste bandje we hier spelen. Ja, want soms dan weet ik het echt niet meer. Dat is soms riegen van bands waar mensen niet zitten. Stel jezelf even voor. Ik ben Erik Spaan. En doe? Chris de Graaf. Oké. En ik kreeg een mailtje teacher van je. Hij zei, jongens, we gaan een soort... Ja, is het een project? Is het een nieuwe band? Hoe mag ik het nemen? Ja, het is een nieuwe band, maar het wie is een project. Ja. En Chris, ik en nog een andere jongen, Martin, die binnen al een paar jaar ben we bezig met nummers te schreeuwen. Ja. En sinds per man verliezen hebben we een bandbouw gezocht omdat ik te spelen. We hadden al iets van oorloeren materiaal. Ja. En toen kwamen ineens dat optreden in Liverpool. Ja, want dat weer de hoorn. Ik kreeg een mail. Jongens, we gaan weer naar Liverpool aan. Maar in die nieuwe geesthouding, eigenlijk met dit project eigenlijk. Want bij de Montaners ben je natuurlijk in Liverpool geweest. In de beroemde Cavern Club natuurlijk, waar de Beatles ooit begonnen binnen. Nou helaas, ik had nog geen programma meer waar ik in België. Maar ik zeg, je moet even komen voor het verhaal. Want die Cavern Club is magisch natuurlijk. En daarmee, ja, beginnen de band projecten staan. Dat lijkt mij behoorlijk heftig. Nou, dat valt eigenlijk wel mee. Ja, wie wel relaxed? Ja, we waren goed voorbereid. Ja, we hebben de tijd vooraf goed genomen om alles zo goed mogelijk in te studeren. Hard gewerkt. Dus we waren ook wel klaar voor. Ja, want uit welke bands kom je hem nou eigenlijk al? Ik had Roots Rampage en Echoland hiervoor. Ja. En leden van, nou, wat even denken maar. Nou, nog meer Buffalo Rome, Flying Trash Cans. Ja, wat is het is een bonte verzameling. Het is een hele bonte verzameling, ja. Ja, goed. Maar, en mij die bonte verzameling hier met vliegtuig in. Ja, neem het project. Is het een bandnaam officieel al? Orwell? Ja, dat is de bandnaam. En Hoe ben je dus erbij kwam? nou, het is, ik wie gewoon dat boek aan het lezen. En van George Orwell. Ja. En we waren zo'n denken van hoe dat project, dat idee wat we hier. En ik dacht van ja, die namen die we hier doen, wie die nog nooit echt broeken. Dat verbaast me. Eerst hier in Wol. Ja. Maar wij hoorden er toch aan vast, want het dekt ik wel een beetje de sfeer van de muziek en de teksten en zo. Een beetje dystopisch, maar soms. Ja. Gewoon lekker vrij, creatief. Ja, dus het is wel een goede vlag. En de blijven we gewoon onder opereren. Als band nou. Als het verhaal van Liverpool. Ik ga Douwe Joert, een sidekick en DJ. Douwe, du hast een cd'tje van mij gekregen en die is eigenlijk voor Orwell. Kist wat draaien, jongen? Ik heb wat draaien, een nummer draaien. Kun je me wat vertellen welk nummer is dat? Weet je hem dat, hè? Ja, dat is het nummer Where to Begin. En dat is wel leuk. Het begint straks met een sample. Dat wie gewoon Chris, die hier wat opstuurt. Die aan mijn hele goedkope telefoon hier wat opnam. Van, nou, het is een heel simpel ideetje. Dat had erop gestuurd. En dan ben we mij onder de gang gegaan. En daar hebben we een heel nummer van gecreëerd. Het wie niks en nou is het een heel ding. En dat is de manier waarop wij een beetje werken. We gooien van alles bij elkaar op, en dan ontsteert er wat. Even een fragmentje, dan dat is mooi met muziek, maar dan kunnen we jaren bij toe gaan natuurlijk. Douwe, start de plaat even en dan kunnen we eerst even naar Orwell luisteren. Ik moet zeggen, jongens, we kennen het helemaal uit, maar dit klinkt wel lekker. Dat had wel iets, mag ik eerlijk zeggen. Ben ik blij om te jaren. Nou ja, want daar maar weer naartoe. Je komt in Liverpool, je komt in de Cavern Club staan. Begreep ik dat nog goed? Ook de eerste keer is dat je hem daar speelt van publiek? Ja, klopt. Dus we hebben gedebuteerd in de Cavern Club inderdaad. Je kunt minder beginnen, hè? Ja, dat dacht ik ook. Ja.
Maar hoe weer dat? Want dan was ik, ja, dat is de eerste test. Hoe mensen op nummers reageren, hoe ze op de muziek reageren, hoe ze op je live spul reageren. Ja, spannend toch wel. Ja, maar het is wonderbaarlijk goed gegaan allemaal. Het werd elke keer drukker tijdens onze optredens. Dus we hebben het volgens mij wel goed gedaan allemaal. Ja, we zien het ik wil een beetje onder de rond van waar weer dat. Het is een festival wat zich vooral richt op powerpop, wat ze dat dan nemen. Ja, en wij zitten wel een beetje onder het rondje daarvan. Dus wie wil al wachten van ja, tussen al wat Beatle-achtige bandjes en zo die er spelen. Of het wel een beetje in de smaak valt. Maar dat wie hartstikke goed. Ja, dus wij zijn heel tevreden. Ja, ik kan me voorstellen. Nu is ook een verrassing natuurlijk. Wij hield ik nog nooit yet. Net onbelangrijk, wie natuurlijk krijgt bij in relaties, maar eerst eens een keer op vakanties is wel zit, lekker cliché, voordat het goed echt zit. Als band maar je eerst eens even op tournee om te weten dat de kapkes en de oren de goede kant op staan. Maar je had hoe leeft of net? Ja, ruimschoots. Nou ja, er komt wel drank, vrolijk, gezellig, nog even nij zitten. Het wie hartstikke gezellig. Ja, maar dat mag wel goed wezen. Erg laat weer elke keer. Nou, dat is een goed teken. Ja, we zien Paul in het centrum op 500 meter van de cabin hier in mijn appartementje hier. En dat wie echt een soort porno-home. Met dat soort banken. Die staan Ja, weer een mooie pornobank. Een beetje. Ja. Lekker kietje. En dat wie geweldig. En ja, al die clubs die winnen in de buurt. Dus we konden zo doorrouten en dan zien we weer ergens. Ja, nee, afdeling vies op neem ik dat altijd een te volle drank en te lang nij zitten. Maar het echt goed wezen. En zeker bij een band als Jim natuurlijk. Goed jongens, hey, even concreet. Je bent mijn werkdwaande. Maar wat ben de plannen, de ambities? Nou, dit wie een mooi, het Liverpool, dit wie een mooi focuspunt. Van, daar konden we naar daar werken. En ik die nummers even nu proberen. Of dat ik al hier werk het. En nou, dat wie goed. Dus we gaan nou verder met de instuderen van de rest van het materiaal. En af en toe zullen we denk ik wel eens wat optredentjes doen om wat dingen nu te testen. Maar het is eigenlijk de bedoeling om dan op een gegeven moment groots uit te pakken. Maar ja, het integraal heel stiet. Want wij denken wel dat de nummers het best tot zijn recht komen. Dat het in geheel is. Dus dat is een beetje, maar ja, het kan altijd alle kanten weer uitheen. Maar de lange termijnvisie, die moeten we vast horen. Maar Nou ja, maar ik snap dat je maar ook nog door een heel creatief proces en dat moet toch goed werken. En dat begrijp ik wel. Als je hem zo vier binnen, je kent het adres nou hier, hè? ja, jongen, we weten niet te vinden. Nou, mooi. Dan was hier helemaal. Nou, hast nog even een nummer. Jongens, ik wens je hem heel veel succes. Leuk dat je er weer. Orwell, hij met alle sites en dat soort dingen. Of is het nog lekker oefenhoek, hakken? Nou, we hebben inmiddels al een Facebook en een webpagina, Soundcloud. Daar ben deze nummers ik te beheren. Hoe ben je hem te vinden? Dat is even zien. Dat is www.orwell, maar een 0 aan het begin, .nl. En dan komt ik weer bij de Facebook en de Soundcloud. Die staan er ook op. Nou, hast nog een nummer? Ik heb Ja. even nog wat jaren. Dat misschien. heb ik. Ja, voordat ik er iets over vertel, ik moet wel eerlijk zeggen, het is natuurlijk farm in tiert. Dit gaat door Eric Burden en Dat komt straks. Hè? Eén wat die van was Orwell. straks, Als het was. dan? Ja, nog Oké. hast nog wat van Orwell. even een ja, stukje. dat is zeker. Ja. Nou ja, goed, dan... Nee, die plaat komt aan nog. Die plaat komt daar nog. Ja. Dan heb ik natuurlijk een oorleuk nummer. En dat is een van mijn favoriete bands. En dat binnen de Red Hot Chili Peppers. Nee, ik ben iets van Orwell, van deze jongens. Of deze jongens. Ja, dat bedoel nou, ik. Ik helemaal net terug, jongen. Ja. Ik zal eens even ziekje, want ik ga niks leren steen, jongens. Dus ik ben even ziekje. Druk maar op in, hast de cd er nog in, toch? Ja. En komt er dan? Het is live, hè, Willem? Ja, nee hoor, dat vind ik leuk. Het is nog wat in. Wil jij even wat voor de band? Jongens, dankjewel. Succes. Dank u wel. Als het goed is, komt er nou weer dan.